Ja, beste kiekers, op een zondag vandaag zitten voor ergens in het Mechneelse. En daar woont nemerzangers als Big Benny. Van Big natuurlijk heel dichtbij. En Van Heel loopt nu ook heel dichtbij. Maar Van Heel loopt nu, die willen toch eens af en toe wie gaat het met Big Benny? Dat heb ik gezegd, doen een heel zwaar weekend. En ook nog goed een zware operatie. Want de meesten nu weten nog gaan niet dat ze het op je neus padden. Ja, inderdaad, ja. Ja, 4,5 weken geleden geopereerd en ik heb een nieuw heup gekregen. Ik loop nog niet de 8 seconden 100 meter, want dat was ik van tevoren al niet. Maar je zoekt daar, gaat prima. En afgelopen weekend natuurlijk verschillende optredens van bezonnen natuurlijk de ONS, de VSO en natuurlijk de grote ONS-straffen, ja. En zongenhulpmiddelen, kent ze al zongestek en ze gaat lopen met... Ja, nou een week of 2 weken is in de kruk en de kanker zat, ja. Ja. De mensen niet. Ja. Dus het ligt erop dat we binnenkort kunnen tennis, of niet? Die kant is goed, ja. Die kant is goed, ja. Ja, dat is geweldig. Ja, Ben dit treedt natuurlijk door het hele Limburgse op. En al jaren, ik weet dat er ongeveer met een jaar of 15 in de tijd, in de eerste keer op het podium sting. En nog een tiener van misschien amper 60 kilo. Wie lang steeds al op het podium, voor de mensen die dat nog niet echt weten? Als artiest stond ik inderdaad vanavond in de 14e, 15e jaar op het podium. Als Big Benny sinds 1992. Ja. En dat was eigenlijk kort na die Prinsschap. Ja, dat was toch veel meer Prinsschap zelfs, ja. Dat was 3 jaar veel meer Prinsschap, ja. En de echte doorbraak heb ik toen wel gekregen nadat ik prins ben geworden, ja. Ja, ja. En toen zong ze samen met de Prins van de New York, dat was ook een zanger hè, in de tijd, Tony Zet. Ja, precies, ja. En dat was de jongen van de kaken dus, ja, dat was een hele jongen, ja. Maar het is wel eerder Prins zeggen, denk ik. Ja, eerder Prins heeft zijn eigen herinnering aan zijn optreden. En zeker als ze ook nog zingt. En als ze zingen, ja, op het ogenblik, Remun, voor de mensen die dat niet weten, dan zingt bijna elke prins wel met de vastelovend. Dat is er zo ingegroeid. Er is zelfs een liedjesconcours voor 1 keer per jaar. Maar dat waren die tijd niet. En ja, toen ben ze heel langzaam. Ik kan me nog herinneren dat ze voor de eerste keer naar de Zoepkoe moesten. Dat is al ook een eeuwigheid geleden, want... Vertel eens je eerste ervaring, dat ze de Zoepkoel, hè? Dat was... De eerste keer in de Zoepkoel was natuurlijk zo, maar ik wil eigenlijk liever vertellen van de tweede keer wie je niet hoor. Ja. De eerste keer mocht ik optreden in de Zoepkoel en dat was fantastisch. En die hadden nou werk niet uitgenodigd. En dan had ik een paar fans van mij gevraagd om een spandoek te maken van Hoe Big Benny. Oh, ja. Daar heb ik toen een halve respons op gehad. En vanavond dacht ik, ja, dan ben ik zo binnen de jaar aan de Zoepkoel geweest. Dus de mensen die echt willen doorbreken, dit is de tip. Heet van de naald, hè. Waar is Big Benny? Maar goed, ja, die steeds eigenlijk op alle grote programma's. En het hoogtepunt was Ahoy? Nee, het hoogtepunt was vorig jaar de uitreiking van de Gouden Narrenkap. Ja. Dat was voor echt wel een enorme beloning. Dat is toch een onderstreping van alles wat ze al die jaren gedaan hebben. Ahoy was natuurlijk ook geweldig, maar dit is toch het... hier heb ze zelf geen hand aan de Gouden Narrenkap. Dat werd zich aangereikt of niet aangereikt. En dat is het alle, ja. En dat kwam van de samenwerkende Limburgse vastelovensverenigingen. En dat is eigenlijk de tegenhanger van de BCL. Ja. De BCL is de bond van de gewoonverenigingen, zeggen we altijd. Waar de meeste verenigingen dan ook lid van de SLV is, van de stadsverenigingen. En dat was natuurlijk dubbel verrassend, want toen is altijd een jong geweest van de gewoonverenigingen. Ja, dus dat betekent dat ze toch naar kwaliteit hebben gekeken. Ja. Nee. Ja, en toen had ze natuurlijk wel een paar fantastische verenigingen. Ik geloof Frans Teuners was er ook bij, geloof ik, of niet? Ja, Frans Teuners zit er 3 jaar van tevoren gehad, ja. Frans moest toen van Maastricht naar Genne, want degene die het organiseert, dan moet de artiest dan ook her. Ja. En ik had het geluk dat de UL het organiseerde, dus ik was in de toetswedstrijd. Ja, dat was helemaal af. Ja. Nou ja, we hebben dat dan... Omdat we dichterbij die stonden, de doorsnee aanburger ook van heel dichtbij met mogen maken. En dat was voor ons natuurlijk ook wel even een geweldige ding. Wat van de ene de Keuningongens heen is, dat is voor dicht wel zeker de Gouden Narrenkap. Want zo zit ze er wel in. Dus dit is mijn vak. Dat hoort, dat is een prijs. Maar Ben, nu werd weer de vorige week verrast via de sociale media. Er is een of andere grapjas in Zuid-Limburg. De hit Jano en met de achternaam Drent. En die heeft zich laten invallen om het gekste te doen. Omdat ze toen namelijk in het begin de Limburger is. Een VIP voor hem. En hij heet Jano. Hij zegt, nee, even mee. Jano, vertel even, wat heb je uitgesproken, jongen? Wat heeft ik op die gekke gedachten gebracht? We hebben een beeldje gemaakt voor Ben. Een beeldje van Ben? Ja.
Dan moet je aardig het materiaal van nodig hebben. Ja, dat is wel nettig geworden. Of alleen maar in die kop of zo. Nee, ik heb foto's en met de hulp van AI komt zo al wie het. Ja. Dus dat is de techniek die geholpen heeft om dan van zo'n bekende Limburger een beeldje te maken. Ja, we hoorden dat, we hebben het nog niet gezien. Ik zeg tegen Ben zo, er komt er een met een beeldje aan. Ik zeg, dat zal, ze gaat zien wie zijn kabouterkin of ze gaat allemaal, want we hadden er wel een foto van gezien. Maar ja, we zijn nu heel erg benieuwd van wat een beeldje geworden. Ja, nog halen te vuur zien, jongen. Heb ze bieden genomen gaan. Och, wat een grote doos. Och, en hè? Goedemorgen zeg, dat is iets groots wat ik verwacht had. Prachtig. Oh, en dat is nog niet veel hoor. Nee. Zo zeg je dat het cement is, maar... Ja, liep het wel op inderdaad. Dat is wel gevaarlijk, want het is in één hand te pakken, de te gooien is het ook nog. Dus je moest geen ruzie met de vrouw krijgen. Hè. Maar wat heeft je geïnspireerd? Ik neem aan, Big Benny is natuurlijk immers dat natuurlijk voor dich wel een prototype om zo'n beeldje te maken. Zeker als ze daar get in wilt gaan doen. Maar ik neem aan dat ze dat niet aan. Dat hebben ze al geen meer gemaakt, neem ik aan. Ja, zeker. Dat gaat dan met een 3D-printer. Dat heb ik al een tijdje. En toen was ik een beetje met hobby's begonnen. Of het kleine dingetjes maken, vestjes, het kaarsen, houdertjes. Zo gaat het allemaal. En nu, dat gewoon eens nu proberen. En misschien met begos. Ja. En dan, weet je, ik kan me zomaar voorstellen, daar wil toen ze immers weg. Of toen heb ze in een andere, in de familie, waar ze van zei, oh, daar wil ik, dat zit ook erin. Ja, zeker. Je hebt ze al gemaakt. Ja, al meerdere. Dus, voor jullie die deelbare verleren of zo. Ja. Ja. Dus dat ik nou ergens binnen mensen binnenkom, dat ik daar wordt nog een grote hondje steeds gezorven zijn opgemaakt is. Dat hoeft dan niet meer, hè? Want toen kent ze zo staat ene benen. Ja, met het foto's kent ze het al zo goed print eigenlijk. Ja. Zo, En wie groot kind dat? Even voor de beleving. max 24 centimeter ongeveer. Dus ik naar Ben zien de kop kijk, zo, dus, zo de ene benen zo kennen. Materiaal heeft Nee. Ja, de kent best wel gaat maken ermee, ja. Ja, en hoe kun je het, hè? Ben heeft natuurlijk een hele hoop fans. Ik weet dat als we het internationaal Prinsentreffer hebben, dan willen die gewoon die medaille hebben hoe hij opsteekt en ik dan bijvoorbeeld op stond. Of we het samen organiseren. Maar Ben heeft een hele hoop fans. Maar wat zou dan zo'n fan op het oven moeten liggen? En wie komt er aan zo'n beeldje? Want er zijn mensen die zweren bij Big Benny, hè, bij wie ze me spreken. Er zijn er zelfs bij die hebben zo'n trui gemaakt, wie heet, de outfit. Dus wat kost zo'n prachtig beeldje eigenlijk? Dit formaat is 14 centimeter hoog. Het gaat vanaf €70. En de grootste €100. En dat is inclusief BTW, alles erop en eraan? Ja. En dan moet het wel zelf komen afhalen. Ja, of bezorgen, of opsturen kan ook. Ja, maar dat moet ze dan bij betalen. Ja, dat wel. Ja, want wij binnen niks, dus dat... Ja, dat wil wel. Ja, dus en dit, maar goed, toen zei ze, als we een groot hebben, dan gaat er natuurlijk meer materiaal in. En dan kost het ook een veelvoud duurder. Maar ik denk, als je echt als een herinnering wilt hebben, een foto is ook nooit een joeker van een foto. Hè. Nee, Als je in een dierbare kwijt bent, dan hebben ze meestal een foto op kaartformaat. Dus dit sowieso, maar bij wie ze van spreken, ik moet er niet aan denken dat dit het laatste beeldje van Ben is. Maar ik hoop dat het de eerste is. Hè. Dus Ben, je bent zo met de indruk. Ja, ik vind het echt geweldig. Ja. Ik moet ook zeggen, die gelijkenis is gewoon erg goed gemaakt. Dat is knap. Ik bedoel, zelfs mijn kruisjes is er nog en mijn letters op de blouse. Dus ja, het is knap. Ik zie zelfs de zweetdruppels. Nee. Maar ik kan me wel voorstellen, we hebben het net overleven, maar ik kan me ook van mensen die een hoesdier hebben. Dus ze zeggen van God, ik wil dat hoesdier geprint hebben. Als we nog leven ook, maar is dat dood als herinnering. Want ik zal er wel eens vervullen, ja. Maar Jano, en ja, de Mert, let nu wel op dat ze die niet links en rechts inhalen. Nee. Want dat is natuurlijk wel een goed idee, dat hebben ze niet alleen. Hè? Dus toen best nu dadelijk kun je via deze beelden ook volop een beeld. Zorg dat ze het allemaal goed voor elkaar hebben, dat ze het in ieder geval afgetekend hebben en afgetummerd hebben. Ja? Maar dus ze dit ook beroepshalve? Of, ik werk bij een afbouwbedrijf. Ja. En dit is dan een beetje de bij als hobby. Maar zou dat zomaar die een bedrijf kunnen werken? Ja, ik weet het niet. Het zou wel mooi zijn, natuurlijk.
Volgens Duits dan dat je een techniek of niet, muziek of zo. Nee. Ja, ook. Ja. Ja, ik zeg ja. En die papa is ook een bekende Limburger. Nee, ik denk dat het wel leuk zou zijn. Nee, mijn papa is ook discjockey. Oh ja. En we hebben samen een bedrijfje over drive-in shows en oké. verhuur. Ja, onder. dat doet je. Oh ja, dus ik bedoel, van alle merken toes. Ja. Ja, en ik vind het wel gaat hebben. Dus, maar wat ik zou zeggen tegen dich, kijk dat ze dich even goed zettelt. En kijk dat ze een stukje copyright voor zichzelf opboest. En dat wel even, en laat ik even door goed in adviseren. Want de mensen die willen zich goed adviseren, die ook die helemaal verkeerd adviseren. Ja, dus let op 10 tellen. Dat is een geweldig beeld. Ja, daar hebben ze het nu net. En dit is voor Benny, neem ik aan. Ja. Ja, kiekers ver zitten natuurlijk nu en Jano. Dat kunt je dadelijk bereiken onder welk nummer kunt je Jano bereiken? Je hebt een Facebookpagina, Suisse 3D. En daar staat eigenlijk alles op. Okay. Dus ja. Daar zit gewoon weer in ieder geval op mijn Facebook kon ik die Facebook bereikadres bij je spreken opzetten. Als we de opnames laten draaien. Maar aan dit vooral, Jano Drent, heeft natuurlijk een geweldig idee. Dit is nog van het Zuidenoord. Waar woont ze precies? Ik woon in Steen. Oh, daar zeg. Ja. Nee, maar goed, Stijn, kennen we van onze bekende Limburgse zanger. Hoor. Die ooit... Ik weet de rollende R of wel? Nee. Ja, wie komt dat? Ja, dat weet ik niet. Ja. De mam en de pap ook een Stijn. Ja, mam is van Katsop, het ligt bij Else. En pap is van Spouwbeek. Dus ja, dat is niet echt Steen, maar ja, verwonen we aan de Steen, zeg maar. Ja, vroeger in de wetheider Romein, daar kwam uit Steen, Nico Stenen. Maar die had altijd inderdaad, wat Ben zei, die rollende R. Ik kan me nog heel zeker herinneren dat we de allereerste keer een Steen optrooien met de gebroeders Peters. Je hebt die Steen op buik. En toen was er ene die was zo wild en dat duurde per ongeluk de hele apparatuur om. Van ja, erop mogen ze even niet meer komen. Maar Ben, du weet, bij dit programma hoort een bloemke. En dat bloemke, ja, kan ik zo aan dich overhandigen, maar dat is natuurlijk wat minder. Dus ik zou aan dich vragen, heb je enig idee voor aan mensen de bloemke zou willen geven? Natuurlijk. Ja, aan mijn vriendin, aan mijn manager, aan mijn geluidsman, aan degene die zorgt dat ik nooit te laat toeskom. En dan Claudia natuurlijk. Hè. Claude, kun je even erbij komen, dan geven de busje bloemen en dicht. Claude zit, ik hoef niet in een beeld, dat doet het toch nooit. Maar het steekt altijd bij het geluid en als er het fout gaat, dan zorg het dat alles in orde komt. De bloemen staan achter mij, die zijn van Ummer. Niet dat iemand denkt, schat, kijk eens daar. Je kreeg je ook eens bloemen. Hartstikke bedankt. Ja, en dat hoort er ook bij. Dat is ook werkelijk het. Waar Ben optreedt, iedereen ziet dan dat Claudia de OB is. En als er dan weer een nate trui heeft, als het klaar is, dan ligt er in de auto weer een zuivere drukke trui. Wat kunt ze nog beter hebben? Manager, begeleider, Claudia, van harte bedankt. Maar we hebben natuurlijk ook de fly van Heerschap. Dit waren de bloemen van Birmingham. En die eten we dus samen op. Met nemerzangers als Janu en zijn vriendin die ook aangesloten is. En met Ben. En natuurlijk ook met Claudia. En met onze cameraman Perry. Perry, dus weer een geweldige uitzending. Weer gedaan is. Dan zit ik eens een keer bij de jongste tellig van bij ons in de familie. En dat is natuurlijk wel een fantastisch iets. En doe ze eens, ik wist al waar er woont, want ik ben al drukker bij hem geweest. Bedankt weer voor die steun. Beste, nu heb je ook immers die echt een keer in het zonnetje gezet moet worden. Laat het dus weten. En dat kan allemaal bij ons rechtstreeks of bij Roermond Nieuws. Dit is te zien op kanaal 45, aanstaande weekend. En dat weet je, hè, wordt dat is kanaal 44, Roermond Nieuws. Tot ziens, tot de volgende keer. Bedankt. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.